smeden was. Oei. Echt ja, het is te cool. Weet je wat ik het doen? Nee, ik kan niet de fles posten. Kom maar op. Je bent het filmen, Gateje. Weet zat, dus je hoeft het ook niet op YouTube te zetten. Even kijken wat zij nu zegt. Die zegt niks. Vandaar heb ik elkaar weer genoeg gezien voor de komende 3 dagen. Dan komt hij weer. Nee, ik weet niet wanneer die weer komt. Wauw. Als het uitkomt. Ivo, wat is een schwancel? Dat is de myelineschede van een nul. Nee. Dank wel. Wat is de nood van Thomas, doe niet zo gay. Doe is dat de- fucking ding mee. Wat is de nood of RAM4? Niet naar je scherm kijken. Nood of RAM4. Ik kan het niet in het Engels zeggen, sorry. Weet ik niet. Serieus niet? Oh, dat is dat ding Dat zijn die gaatjes tussen de myelinescheden. Waarvoor zijn die niet? Die zorgen ervoor. Oh, Daar vindt de geleiding plaats van een elektrische signaal. Dat Hmm. hoef je trouwens niet te kennen, maar dat weet je. Ja, ik ben depressief.